Als je nieren niet goed meer werken, heb je in de toekomst misschien dialyse nodig. Dat kan op het dialysecentrum of thuis. Deze animatie vertelt hoe thuisdialyse werkt. Bij hemodialyse zuivert een machine je bloed. Het bloed gaat via je shunt naar een kunstnier. Deze kunstnier haalt overtollig vocht en afvalstoffen uit je bloed. Vervolgens gaat schoon bloed weer terug naar je lichaam. Maar waarom nu juist thuisdialyse? Omdat je de behandeling zelfstandiger uitvoert, kun je meer zelf bepalen wanneer je dialyseert en wanneer je leuke dingen doet. Daardoor kun je de behandeling beter inpassen in je leven. Ook hoef je niet steeds naar het dialysecentrum en dat scheelt je een hoop gereis. Onderzoek laat zien dat mensen die thuis dialyseren een betere gezondheid houden en tevredener zijn over de behandeling en het leven naast de dialyse. Thuisdialyse kan overdag of 's nachts. Overdag kan een dialyseassistent of je partner je ondersteunen. Bij nachtdialyse helpt altijd je partner. Als je 's nachts dialyseert, voel je je waarschijnlijk fitter doordat de machine langer zijn werk kan doen. Wat je ook kiest, je dialyseert altijd minimaal 3 dagen in de week een aantal uren. Bij het kiezen van een behandeling krijg je hulp van de arts en de verpleegkundige. Zij bespreken eerst met je wat thuisdialyse inhoudt en of dit wat voor jou is. Is dat zo, dan kijken we samen of je thuis gaat dialyseren met hulp van je partner of juist met een assistent. Daarna krijg je een training om je voor te bereiden in het dialysecentrum. Tijdens die training word je expert in je eigen behandeling. Een verpleegkundige leert je hoe de machine werkt en hoe je deze opbouwt voor de behandeling. Je leert ook hygiënisch werken en hoe je de shunt verzorgt. Als je partner de thuisdialyse ondersteunt, komt hij of zij mee naar de training. Terwijl jullie trainen, zorgt de technische dienst ervoor dat je huis aangepast wordt aan de thuisdialyse. Zij leggen bijvoorbeeld krachtstroom en waterleiding aan in je dialyseruimte. Meestal vergoeden zorgverzekeraars de kosten van deze aanpassingen. Dat geldt ook voor andere extra kosten die je maakt als je thuis gaat dialyseren. Bijvoorbeeld voor elektriciteit en water. Je kunt bij de zorgverzekeraar nagaan wat je vergoed krijgt. Dit hangt af van jouw persoonlijke situatie. Zodra je klaar bent met de training, kun je naar huis. Bij de eerste dialyses is een verpleegkundige aanwezig, maar daarna voer je de behandeling zelf uit met je partner of een dialyseassistent. De materialen die je gebruikt, zoals de dialysestoel en de machine, krijg je te leen. Ook de gebruiksmaterialen, zoals naalden en lijnen, worden bij je thuis gebracht. Lekker makkelijk dus. Je hoeft ze alleen maar te bestellen. Om te kijken hoe het met je gaat, kom je 1 keer in de 6 tot 8 weken naar het dialysecentrum voor gesprekken met de arts, verpleegkundige en soms de diëtist of maatschappelijk werker. Daarnaast kun je de verpleegkundige 24 uur per dag bellen bij problemen. Denk je nu, ik wil ook thuis dialyseren? Kijk dan voor meer informatie op www.dcg.nl/thuisdialyse. Yeah.